Lobby wang vidoro bakana inyu oso camera nanga yu egi programa One Sting. Mi ebaru nu wan suite odi na ina ning fu mi lobby partij ABOP. Ina programa disi One Sting wi e chari de informatie nanga de ontwikkeling fu apartheid ABOP. Tide mis dong nanga wan fu den bigimang fu apartheid. Eng na masra Falisi Pinas. Eng bende a minister fu a ministeria Transport, Communicatie en Toerisme. TCT Sobung. Masra Falisi Pinas, welkom. Garantangi misi huur. Mi breedte tak mi di na programma One Sting voor ABOP. Bika umus Sting me kondre sabi sa ABOP bendu en sa ABOP odu. Nice. Masra Falisi, wie besap jullie minister. Maar wie wan sabi, sang Masra Falisi Pinas edu nou in a dagelijks libi, maar ook toe in a partij ABOP. Mek mi tak dis fosi, mo begin sumanami. Mi beuroko 23 jaar getelesuur, vanaf 1988 tanga 2010, baka dat mi tron minister, dan 5 jaar minister, maar daarvoor 2005, 2010, ik ben president-commissaris voor NV Havenbeheer Suriname. Dus hij heel mooi van haven daarbij, bij de onder mijn supervisie. Maar ook toen, ik ben les naar Amto, 16 jaar. Ik ben les op PTC, 4 jaar. Nu, ik take mijn master of Business Administration in Innovation and Technology. Zo, nu ik de onderzoek, dat gebied dat je. Dat na antwoord op een vraag voor jou. En na in een partij ABOP? In een partij, ik ben lid van het congresbestuur voor ABOP. We werken op de structuur voor ABOP. We werken op de organisatie voor ABOP. En nu loop ik, als ik waka, bika ABOP voor fusie, dan ABOP voor no, anawan. ABOP nou bigi partij akon. Dus zo, o de krak klari, voor dat bigi werken, voor zou te kauskuru, gi lantina nga volko. Miere yu tak abra yu master titel die yu behal na ina jaar disi hè, na ini Business Administration and Innovation and Technology. Maar wasan e interesseer me echt Masra Falisi. Yu taki abra yu masterscriptie bede abra a effectiviteit voor a decentralisatieproces, gi a duurzame ontwikkeling voor de woongemeenschappen na Marwina, de bestuursresorten naar boven Suriname, Kuruni, Nanga Tapanahoni. Mi de echt geïnteresseerd voor Sabi, sambe de you, sande de bevindingen voor you. Grand tangi misi huur. Me kan tak disi, de bevindingen voor mij, e giwer taki, den libisma voor de dorpsgemeenschappen, den dorpen voor na Buskondre. Den srefi mu bepaal so trekten de wango. Beka efi cha sango autek moro ting of de kan sapto sei wego. Dus a innovatie voor nanku a sociale innovatie na technologie dape you e ontwikkelen gemeenschap duurzaam. Dat na tool en hoe vindt dat je de effecten voor alle dingen decentralisatie, proces ook aan karing, sang saranabe mek mee voor nanku de districten zij karja Marwina, boven Suriname, Tapanahoni, boven Saramaka, alle die pres dape, omdat desma nobe sap so sedego, de takabo decentralisatie. Maar deze man is op na decentralisatieproces. Dat maakt ons aan nou waka. En als studie samen doen aan innovatie in de sociale wetenschap, dan ook dat technologie, dat je kon voor bondroedingsma, met deze maar bepaald zo lego en waardoor ding kan boosten schrijf op op een ladder van economie. En alle dingen papieren dat de Taba Universiteit, bibliotheek, voor lezen, voor sabi, voor ook ontwikkelen de dorpsgemeenschappen
Ook toe naar Buskondre, maar ook toe naar de rurale gebieden, Legja, Sarawaka, Koroni, alles heeft Srana. Je kan kijken naar community development, isabi programma die ina hier toornisi. Dat nou een heel interessant studie je doet, Masra Falisi. Na in 2010 tot 2015, je bent de minister voor TCT. Je kan praten naar wie, sang naar de ontwikkeling die je bent kona in Suriname. Misi huur, ik kan taki voor 3 sani. Ik kan taki about communicatie, ik kan taki about transport, maar ik kan taki ook about toerisme. Maar omdat a euro voor nu, no langer tumsi, dan moet je kort saoudou tapu a gebied voor communicatie, gisranang. Maar voor nanku, gibus kondre. Dim go, mi dorolik minister, manga VP's doen. VP klagen, taki awan po TV gabinelan. Maar no een kanaal de moro. We adviseur tegen taki amu sportmaster potigoso haar STVS go dat zie. Akami mis don tatak luku. Sensu dat tele sur VP. We worokota pasan disi, u decator dati. We go over tot digitale televisie. A band voor uno, a spectrum voor uno, we ponen voor analoog, potigotap digitaal. Waardoor je kan je bijna over een band iwani. Uit volgens mij 19 tv-kanalen bede, na je kan voor bijna uit 60 IT tv-kanalen. No heel sranang, wis P1 pot TV, wis you want op een tv-station, ik kan go bij een ander kanaal, na een de Oro TV-station fusi. Like STVS, RBN, Carcon, Radica, om een tv-station. Daarom ik zo voor tv-kanalen no ben na van DVD na oso. Dit is een voordeel voor een heel omschakeling van tv gebeuren in Suriname. Waardoor je kan zien informatie gaan naar binnenland, je kan je entertainment. Je zorgt dat je alle okufu a binnenland ontsluit naar televisie, maar in de master, in de apparatuur, dat nog ooit. En ik kan zeggen, dat ook wat voor de speerpunten van partij abo. Dat ook wel technologie ba in de regering, Boters Amarali. Maar nu a implementatie moet voer uit helemaal dat je alle okufu Suriname. Je mag informatie, je mag het op internet, je mag doen e-learning, je mag doen onmenselijk sani. En adinsan disi de belangrijk die a communicatie. En moro sanita pa communicatie gebied me kan tegen jou. Dus anoan tumsi langatori, maar a de belangrijk taki unu ook toe in a asranang musabi taki a communicatie ne draai hier economia. E fu ICT no de u no mauroko skoropting no makis informatie. E no man deel informatie ngasma. FB Carcon daarom meki a bob leka partij snapu na a wig taki u ontsluita hier binnenland ook toe naar mobiele communicatie. Wie speedy you kan bel. Tena kwalma samuto. Tepu, Apentina. Dat we mas no de via satelliet telesur kara signal gode. Waardoor je kan bellen. No de samus do sorgu taki u investeer in informatie communicatie technologie. U make a volk bewust voor soort CUEGO. In de communicatietechnologie, want alles maar ben van nodig. Wie speelt Europa? Wie is je schoolmaster? Wie is je chauffeur? Lokola de taxi wezen. If a communicatie no die na kondre. Next ne ontwikkelen. Dat na waf den sani. Maar zou du ook tomorrow u sorgu taki u meki taki a internet gebeuren morobon. Eerst telesube kon nga voice over IP. No if you wani ik kan stream, ik kan de IPTV. En toen ik kan tak bijna toesma bij one telefoon. Die karing a tele density. Dus ade zou bedel. Bijna meer dan 800 telefoonklanten bedel. Na Sarana Etel 541
541.000 zoveel, libisma. Na IT bar ki dusu aansluiten bij de inakondere. Na loko mesmo bantro, bijna was ma abitu telefoon. Isi, attendati. En if u hoor alle die ontwikkeling die zie, u make afvallig bewust, daarom ik vroeger, u bij poti TV, een programma die scoren, Amata, Mongo, dus Marwina, Witsanti, Wallo, Presi, Ascora Maskele Moskou. Dus we cara a informatie gadens maar make de bewust dat je luku. Disi efu sabi sana ICT, urokanga een computer. Se number ik aan toestel, isabi, ik kan series aanhangen, ik kan ontwikkeling vangen, ik kan de toerisme hangen. Dus in nafu waka of rij go aan presi fugo die boskopo. Dus at dit zijn dus we make this maar bewust. Daarom make je alle zie van die mij. Hoe kan beurs of ICT die we make de omas mananga die vrouw bewust dat je. We make de zoeken ook naar ICT richting. Make de bewust dat je ICT kan puur uitnodigen. Eerst doen jij verdient money. Dat is een voordeel. En alle deze mensen hebben dat. Daarom we trainen bovenvoersma. We trainen die onderwijs bijna 150 mediatiek werkers. Dus maar zijn ook in de mediatiek voor onderwijs. We trainen alle interieurverzorger voor TCT. Smasang, ik train kantoren. We maken dit op dat iemand op je computer of naar een tablet. You see? We doen alle dingen dat. Ook doen scoren. We maken them bewust. Dus daarom maak je doe kon, dat moet je a backbone we carrying a glasvezel, een kabel, waka fusranang, go naar de Russie, kondere, wat Trinidad, Molfara, go Amerika. Dus alle die zijn die weten ja, hij heeft via satelliet, maar hij heeft ook via kabel in zee. Dus nou zou je zijn dat toe. Op brede bandbreedte, dat bij carrying Amerika's toe. Op mekwan nieuwe samen naar Guyana, die carrying Suriname, Guyana, submarine cable system. P dat alle die data zo verwerkt ja, aan jouw computer, aan jouw toestel, dat je kan vinden pas gaat doorzien. Daarom, die kabel weer koti, alles mooi een bar, dat als je kabel koti. Maar ik zie dat pe, daarna a idee voor a beleid, voor a regering, pe a bob, be kanga a beleid voornemen. Die a regering. Waardoor u aan de communicatie doen we snap veilig. Alleen om ontwikkeling om morofara. Bika basis de kaba. Masra falisi mi loba fasi. Fayu chawi go terug na insan aba bedu. Vooral tapu communicatiebeleid. Jullie ki minister voor TCT. Temi arki sosa yu etaki. Dat me vinden valk boom. Dat you cha ICT go naar de verschillende pressie naar Insranang, de binnenlanden. Je charen go naar de scoropching. Maar sami vind ook zo belangrijk dat je cha ICT go naar de vrouwen en go de interieurverzorgers. Dat nou een nieuwigheid en mi loop afas dati. Maar masra falisi. Temi luku a jarisa e kon 25 mei 2020. Nanga den plan sang abob abi. Sang sa de a focus hui bakawi overwinning na in 2020. Monsieur, mijn loba vraag die zich gevaarlijk. Ik weet dat zo. Omdat een plan voor ABOP na voor ontwikkelingsraam verder tapu a gebied voor communicatie. Ik denk dat die wordt about communicatie. Wat er is ook about transport, wat about toerisme, maar ook toe about dorpsontwikkeling. Een uitbreiding van digitale tv. A technologie komt, de kanalen komen vrij.
om een provider kan kies vergunning voor de business, tapa gebied dat hij. Papa lanti ook te bon verantwoord toe voor ontwikkelen gemeenschap. Papa lanti ook te bon verantwoord toe voor ontwikkelen Suriname. En one voeding belangrijk zijn naar e-learning, distant learning, afstandonderwijs. Voor nanku giden skoro mesti nanga juffrouw sa igu naar binnenland. Walos man no go giles in naar binnenland. Omdat afintaki in vervolgonderwijs op beperkt. Mi kwam een oplossing die papa lanti. Ook via telesuur mi ontwikkelen een e-learning platform. Voor zorgen dat je leert op afstand. Pay inafu travel, last money. Pay ne lasting. Pay ne verplaats. Dat want dat je PUD adapte te kaleren. En den kon man tapa gebied disi ontwikkel wan vak de kar we bagogi. Dan taki na pedagogie, dan didactiek, tapu anet, tapa internet, ikakar environment. Dus asan dati, esoru taki Suriname ontwikkelen binnenland naar gekwalificeerd onderwijs deskundige, scoromesti. Dus leerkrachten mee bedoel. Ja. Zonder i douan hier ipisani. Biko ba communicatie dat je naar binnenland. Jum zo goed elektriciteit de. En elektriciteit ook kan voor uit de new energy. Dus uit zon, uit water, uit wind. Alla facilite. Dus na awani umus abi. Dus if er na aba afwani voor een tukkel a binnenland naar onderwijs via ICT adekba. Je ziet, dat nou one ding zijn, maar de gemeenschappen voelen. Wie is nou een dorpsgemeenschap naar Saramaka of in Abuskondre? Abob osorgutaki vrij hotspot de want informatie uitwisseling hij kost money. Maar if je want ontwikkel je gemeenschap, je maakt de in staat voor Apple, voor Facebook, voor zeer den product, voor meer administratief ding. Dus wanneer ontwikkel voor de dorpsinformatie, de dorpsgemeenschappen voor, de dorpen voor nu, ook toen de gemeenschappen voor ja zo de wijken, wanneer abi vrij hotspot, tap scoren, tap publieke pressie, pes mij go voeren. Masra Falisi, mi want tak you grant tangi fu afas fa you tegiwi abra a beleidsplan of a communicatieplan if na somi muskaring san abop abi fu do bakawi overwinning na ini mei 2020. En mi vind het vaarlijk boom dat you taki dat abop wan mix ranan trong wan kennis en informatie gemeenschap. Dus wan gemeenschap die de gevoelig die ICT. Helemaal. Grantangi dat je bewan arki, abra de ontwikkeling die aparte abop bencha na tapu a gebied voor communicatie. Nanga sa abop abigi yu ete te wiwini na ini mei 2020. Moro fara mi wan wish you one sweet Christneti en one blessed New Year. Nogwe moro dete. Stay tuned. You better not cry, you better not put, I'm telling you why.